Oh, this car was parked here. I reversed from that side. This is the damage. This is the damage. Did you get it? Just this clip. Nah, it's not there. It's here. Yeah. That's it. This is my damage. Yeah. Hallo, hallo. Wat gaan je aan? Luister me broer. Stel je hele goed op van de straat op. Stel je goed op van de hele straat op. Stel alles op. Ja, wacht. Alles op. Alles op. Ja, alles. Alles op. Normaal geen salie werken zo. Is alright net op je goed van die straat af. Gaan de politie toen net mee broer. Hierdie gemors wat nooit aangaan nie. Mense zijn beklei hier in die straat. Mense dobbel die geld uit van die man. Ik werk hard voor het geld. Zij take money to go gamble the whole money out. Is alright. Tel het op. Sorry, ga niet. Hierzo, tel je goed op. See, go and take the money. I asked my boss to buy some food. I give up because it's my girlfriend. Just go to the police station. Whole money. Just go to the police station, bro. Go and gamble the whole money. Want money for the work hard work until 5 o'clock. Just go to the police station, man. Yeah, what did you? Wat is hier aan? Die man heeft me al R100 gegeven. Wat did you to go to the police station? Wat is hier gemaakt? Zij vat hem, ik heb het zondag, ik werk hier om me draai. Dan werk ik de hele dag, toen kan ik het tijd om mijn goede zelf te gaan kopen. Toen ging ik de geld zeggen, Toboli, hele geld uit. Dan zei ze van mij, zij bevestigd, wil ik leren. Maar moet niet strijden nie, man. Maar die man slaan mij, nee. Moet niet mekaar slaan nie. Hij slaan mij. Moet niet vrouw slaan nie. Ja, hij slaat mij en dat komt maar nou alsof dit. Nou ga je naar de politiestatie toe nie. En die politie gaat verbieden, ja, die gaan verbieden en wachten. Kijk hier zo. Dit is nog wat aangaan hier zo. Hierdie squatters hier zo, squatter. Die squatters. Die gebel. Oké. Nou wat gaan hier? Waar bly julle? Squat hulle hier zo. Squat hulle. Nee maar squatters. Wie zijn die? Die is Sheldon zei, mijn meneer is afgesterft. Hij heeft bij Rossen gewerkt. En ik is de ene, maar hij is ook pas tot zekere tijd. Daarmee ben ik te denken, nou hier mensen, levens in de straat. Dus hoe komen ze mensen jammer gekregen. En ik heb met Sheldon gepraat, dat daar zeker 5 mensen gevat heeft. Moet toch niet record die eens. Als moet je goed op YouTube zetten, die mensen zien. Moet niet beklein nie, man. Ik beklein niet, Moet niet beklein nie, man. ik heb niks om te eten. Jy moet die goed uitshot. Beklein gaan jy daar nergens. Jy kan nie goed op die straat gooi nie, man.
Huh? Kijk eens dat jy verstaan nie. Hoekom ek jy goed op YouTube sit nie? Is omdat dat jy uitgesort is. Dat jy nie in die skuld kom nie. Luister. Dat jy nie in die probleme kom nie. As jy dinge uitkom, verstaan jy? Laat hierdie mense uitgesort word, nie jy nie. Verstaan jy? Hoeveel keer het ek hierdie mense gebel? Hulle kom nie. Dis net ek en my kind wat ek gevra het. Maar nie hierdie kind om die rede dat my kind se pa afgeserveer is en my kind skryf eksamen. Kyk nou hierdie gemoos mense, kyk hier. Maar moet my nie af. Is alright. Okay. Okay, ek hoop julle sort dit goed uit man. Ja, sort. Ja, sort die mense uit man. Okay. Yeah, you see the people what's going on here in Walvis Bay. Squatters, people are talking stories here. And now the people are busy here. Girlfriend has been given money, $100. Double gambling, whatever you call it. The money out. The guy's coming home. There's no food in the house. The guy's angry, as you can see. I don't know what the police gonna do about these people, but you have to sort out these things, man. Throwing clothes in the road. So I don't know. Let's talk about these things, my people. These things are very dangerous. Imagine holding up the traffic. Just over $100. So these are going on. I didn't even know that was a squatter whatever home that the people are squatting in. And that woman is telling me that she's looking after the house, but now look at how the house is looking. There's no windows even in the house. This is what's going on here in Walvis Bay. Looks like the police are here now at this house. Just where I was now. Police are here. Squatter house. So I don't know. Baba can't see me. Yeah. So I'm here to talk to Nakali. I think something wrong with my ear. So I'm just trying to figure out now. Is now the age? Or is it me playing too loud music?